Ik wil er eigenlijk wel heel graag, hoe mooi zou het zijn als ik gewoon een leven had zonder middelen, dat het gewoon zo functioneren is. Dit zei Wietse Hoekstra, ik wel bekend als Curvalicious Diamond, aan het begin van oktober. De vraag is nou, hoe is het gaan? Ik had de helle, dus ik ben heel happy. Ik ben heel blij. Ik had alle dagen gewoon volbracht. Een paar dagen dat ik dacht, nou, dat is een beetje naar. Maar ik ging gewoon heel druk. Dus ik ben heel praat onderwijs, aan het werk en voort en hier en daar. Dus ik hier de hele tijd nog een beetje, ik stier net echt een beetje stil of zo. Dus op zich vond ik het nou wel mij van. Hoe wordt het Wietse tafel? Hier Frieske, mijn ambassadeur en Sjonger Stijnland, er meer moeite mee. Hij had het 4 dagen volhouden, maar kon het dochs net litten. Ja, wie een verhoring. Maar ja, op zich, hoe wie je dat? Ja, lastig. Ja. Ik rookte nogal prutten dagelijks. En dan was in één keer stapje. Dus dat was wel even een lastig dingetje. Maar deze paar dagen gaan best goed. Ja. Ik weet ze weet net of er hier al ophouden zal met smoken. Maar uiteindelijk had de mannen van beiden wel wat opsmieten. Het is wel de bedoeling, maar ik zou me minder schuldig veel langs sigaretten ontsteken zo nou aan. Ik denk dat mijn motivatie gewoon wel een beetje is, als net proberen, dus denk ik dat het kiest. Dus ik dacht eigenlijk altijd, nee, dat ken ik niet, stap je maar roken, dat is niks van mij. Maar ik ken het wel. Ik beziek je wel op minder te roken, in ieder geval dan eerst. Ja, het is net dat ik nou stappen ben, helemaal net. Dus de meesten kennen me in werk aardig vinden. Maar goed, ja, dat meisje vinden. Maar nee, ik zal wat minder gaan roken, ja.